Wie van jullie is wel eens in het buitenland geweest waar je de taal niet van sprak? Nou, kijk eens, best een heleboel. Ik ook wel. Ik heb best wel veel talen gehad, Duits, Frans, Engels. Maar toch, als ik dan weer in Spanje ben, ja, dan weet ik het weer niet. En toen ik in China was, wist ik het helemaal niet. Dat weer die plattegrond weer van Peking, van Beijing. Want dat zeiden ze de Chinezen, hè? Die zien een P, een B. En hoe kom je gewoon die plattegrond? Nou, die hiek daar. Want toen ik daar wenne en ik moest de stad in, dan ging ik met de tram, de metro, naar de stad. Maar dat waren wel 3 kwartier, zo'n grote stad is. Want in die stad werden liekevolle mensen als in heel Nederland. Nou, en dan weer ik in het centrum. Ja, en dan moest ik goed weten waar ik heen moest. En ik moest het paard net kwijtraiden. Dus ik ging naar de taxichauffeur en ik zei, Ching Tong. Wist het niet. Ching Tong? Ik denk dan een beetje anders, hè? Wist het niet. Ja, een hele protoniem, maar juf China. Ja, en nou ja, dan hoe je de namen net onthouden, no? Niks mag je meer zien, hoor. Zie je nog iets? Ja. Mijn schoonzoon, die werkt op de Erasmus Universiteit. En die hier altijd contact met een universiteit in Beijing. En zijn vrouw, mijn dochter, zei, ik ging daar net een jaar hierheen dat ik niks dacht. Want ik wil eigenlijk nog een promotieonderzoek doen. Ik kan dan daar mooi mee beginnen. Maar hoe moet het dan met ons zijn? Nou, ik zou hem dan hier wachten, ging ik met pensioen. En dan ging ik mee. En jou, ik ging bij een daar les. Maar toen ik uit China wegging, net daarvoor, ging ik even bij een paar mensen waar ik veel kwam, langs om afscheid te nemen. En toen zei een tegen mij, maar waar heb je dan gewoond? Nou, ik zei, in Jingtong. En toen moest ze zo lachen. Ik zei, waarom lach je nou? Nou, dat betekent ergens tussen hemel en aarde. Heb ik 20 jaar les in zieke ben. En dat weer in ziekenhuizen. En later, toen de ziekenhuizen net meer zo lang opnames hadden, dan hoefden die bijen in het ziekenhuis net les. Maar dan moesten ze in huis en dan was het soms toch dat ze daar wel een paar weken net naar school konden. Nou, en dan ging ik eerst even naar die school toe. En dan maakten die een soort programma. Nou, en dan kon ik dat meenemen. En dan de opdrachten per week ongeveer erbij. Hoeveel jaar jou al les? 1 september 56 jaar. En dit die jaren heen ik bot verloren? Ja, dit is een heel nijdigieboord. Maar ze hier eerst witte. Nou, dat kon ik aardig mooi uit de voeten. Maar deze binnen net op elke school gelijk. Dus dan moet ik eerst weer even instructie hebben van hier van de BN of zo. Maar ja, als je China gewoon kennen, dan kun je dit ook gewoon. Ja, maar ik ken net Chinees. Ik heb wel proberen te leren, ja? Ik hier een pas erin en ik hier een wild erin. Maar dat zie ik achter een ritske in de zijkant van het tas.